In de slavenhandel heeft Zeeland een belangrijke rol gespeeld. Van de 600.000 tot slaafgemaakte Afrikanen die door Nederlanders zijn verhandeld, is de helft door Zeeuwse schepen naar Amerika gebracht. Dat is een pijnlijke geschiedenis, maar wel een die alle aandacht verdient. Omdat het de geschiedenis van ons allemaal is, waarvan de gevolgen zichtbaar en voelbaar zijn, tot op de dag van vandaag. Het Zeeuws Archief bewaart de complete boekhouding en correspondentie van de Middelburgse Commerciecompagnie. In de 18e eeuw het grootste Zeeuwse bedrijf dat actief was in de slavenhandel. De vele journaals, brieven en andere documenten geven een beeld van de omstandigheden waarin tot slaafgemaakten werden vervoerd. Het waren hele kleine ruimtes, want ze hadden in dat schip tussendekken gebouwd, beddingen, en daar kon je eigenlijk alleen maar liggen. Ze moesten dus ook elke dag aan boord komen om te bewegen. Want als je 5 maanden alleen maar ligt in die beddingen, dan heb je geen spieren meer over. Dus ze moesten elke dag boven komen en bewegen. Ze kregen bonen te eten 2 keer per dag. En ze kregen drinkwater, was ook erg belangrijk. Maar als wij lezen in sommige aanwijzingen, kregen ze ongeveer 1 liter drinken per dag. Dat is niet veel. Als je ziet hoe warm het was, hoe benauwd het was. En het moet ook ongelooflijk gestonken hebben in zo'n schip. Want mensen werden ziek, ze werden zeeziek. Ze hadden ziektes als de rode loop, dus diarree, alles kwam daarvoor. Dit moet echt een hel zijn geweest. Aan boord van de slavenschepen ging ook altijd een chirurgijn mee. Dat is een heelmeester, een dokter. Alsjeblieft. Dank je. En bij het schip De Eenigheid, die maakte een slavenreis van 1761 tot 1763, ging de chirurgijn Petrus Couperus mee. Daar is ook een journaal van bewaard gebleven, een verslag bewaard gebleven. En over een van de mensen schrijft hij, een van de slaafgemaakte mensen schrijft hij, dat is een vrouw die is aangekocht aan de bovenkust. Ze is gezond aangekocht, dus hij schrijft ook op. Ze at en dronk goed, ze was gezond. Maar toen het schip van de kust afging op weg naar het Caribisch gebied, toen werd ze steeds slechter. Ze at en dronk niet meer, ze werd steeds zwakker. Hij beschrijft dat hij allerlei middeltjes aan haar geeft. Ze vermagert heel sterk en het gaat steeds slechter en slechter met haar en tenslotte overlijdt ze. En dan schrijft Petrus Couperus over deze vrouw: ik geloof dat haar melancholie, haar verdriet, zal hebben ontstaan, dat zij een kind zal hebben gehad, dat de negers hetzelfde zullen hebben gehouden. Zij hebben haar kind niet mee verkocht op het schip en het kind blijft achter in Afrika en deze vrouw gaat zonder haar kind verder en ze sterft van verdriet. In 1769 schreef de Vlissingse scheepsarts David Hendrik Galandat een handleiding hoe je slaafgemaakten aan boord moest behandelen. Alles in het licht dat ze zoveel mogelijk levend de overkant bereiken, want dat is geld waard. En dan zegt hij, het belangrijkste is dat ze zoveel mogelijk verversing van zuivere en gezonde lucht moeten krijgen. Hij zou eigenlijk willen dat er blaasbalgen en allerlei windraderen en ventilators zouden komen, maar dat ziet hij niet als een mogelijkheid aan boord van het schip. Dus moeten zoveel mogelijk maar de luiken opengehouden worden. Verder benadrukt Galandat het belang van vers en schoon water. En raadt hij aan het dek goed te laten schrobben met azijn. En als laatste geeft hij ook het advies dat er katten meegaan aan boord. Want die katten die moeten de ratten bestrijden. En ratten zijn erg onzindelijk. Daardoor komen ook besmettelijke ziektes. Maar die gaan ook aan de overledenen knagen. En die gaan zelfs ook aan zieke mensen knagen. Dus ratten is een heel groot gevaar aan boord. Mannen werden geboeid in de tussendekken en ook geboeid als ze boven aan het dek moesten bewegen.
vrouwen niet. Het enige wat ze af en toe konden doen is overboord springen. Liever dood dan op het slavenschip mee. Daar lezen we in het journaal van Couperus ook wat van. Want hij verantwoordde als er een slaafgemaakte overleed. Dus op 5 en 6 en 7 april van 1762 zijn er 3 mannen die overboord sprongen en verdronken. Soms zien we ook dat een moeder met een kleine baby haar kind overboord gooit om haar het erge lot te besparen. En vrouwen hadden ook nog eens de grote kans dat ze verkracht zouden worden. In de instructie van de kapitein wordt nadrukkelijk meegegeven dat hij ervoor moet waken dat dat gebeurt aan boord. Want zwangere vrouwen waren niet meer geld waard. Dat was juist riskant, want een zwangerschap is riskant en een bevalling is riskant. Maar dat gebeurde natuurlijk toch wel af en toe. Ja, er staan veel hele verdrietige verhalen hier in dit chirurgijnsverslag. Eigenlijk ieder geval is klemmend. Maar als je kijkt naar het geheel, is het voor iedere slaafgemaakte een hel geweest. De verschrikkelijke omstandigheden aan boord eisten een hoge tol. 13 tot 15% van de slaafgemaakten overleefde de reis niet. Ondanks de inspanningen van de scheepsarts. Je ziet wel bij die Couperus dat hij tussen alles door wel ziet dat hij toch met mensen te maken heeft. Vaak wordt gezegd, het is alleen maar vee. Maar uit de berichten van die chirurgijn ziet dat hij ze wel ziet. Hij ziet ook als iemand ziek is daar in het tussendek en dan haalt hij hem naar boven om hem extra te behandelen. Dus hij komt er, hij bekijkt de mensen en hij zorgt dat ze behandeld worden. En het gekke is dat je in deze verslagen toch ergens een beetje een glimp tegenkomt van dat hij ze toch ziet als een mens. En dat is heel erg ongemakkelijk om te zien.